Goedemorgen, good morning. Mijn naam is Jacob Kloete, of zoals die Engelse mensen mij kennen, Jacob Kloete. Mensen, net te vinnig in vanochtend. Zoals jullie kunnen horen van mijn Engelse mensen, ik praat vandaag Afrikaans. Dat moet niet worry, daar komt nog een Engelse in. Kijk, ik is bezig om 2 boeken vrij te stellen. Of eigenlijk 1 boek wat in 2 talen vertaald is. So die ene is Afrikaans. Die in rooi. En dan heb ik in de geel Engels. So Afrikaans en Engels. Stories in een Belleville taxi. So die mensen mij misschien is ik maar een arme mens. So ik heb dus nog niet geld om een kar te kopen. So mijn hele jaren heb ik een taxi in Belleville gevat. Nou, ik zit hier zo van zwaar krijgen armoede en een scherm met vuur wat mij rook wat mijn ogen tot niet maakt. So alsjeblieft, alsjeblieft mensen, jullie moeten toch hierdie boeken kopen zodat ik net een slag een kar kan krijgen. So alsjeblieft. Die boeken zijn naam Stories in de Belleville taxi Afrikaans en dan krijg je die Engels in Stories in de Belleville taxi. So mijn broers, jullie zien die rook brandt eindelijk mijn ogen ook nog al van jullie vragen. Als ik nou begin hoesten, dan gaan jullie zien. Nee, maar ik is die 4 gewond, want ik is uit de huis gezet, ik heb die geld in, nou zit ik maar in de makkeland in de scherm. So mensen, Afrikaans en Engels, Stories in de Belleville taxi, is gepubliceerd bij Sofa Books. So alsjeblieft, als je wil meer weet, contact Sofa Books, contact van mij. En ondersteun alsjeblieft Afrikaans en Engelse werken, Stories in de Belleville taxi. Baie dankie.